Patrick, wij staan hier voor Expo Houten. En Expo Houten die heeft de meest centrale ligging van Nederland. Wij zitten fantastisch langs de snelweg, langs de A27. Ik ben Erik van Eijdingen, ik ben directeur van Expo Houten. Ik ben zelf 30 jaar al werkzaam bij de locatie. Vanaf 2008 hebben we de exploitatie overgenomen van Uretco. En hebben we Expo Houten als merknaam naar buiten gebracht en zijn we als zelfstandige beurslocatie de markt opgegaan om zoveel mogelijk beurzen te faciliteren, te accommoderen en te faciliteren. Dat is wat wij als Expo Houten doen. Dat houdt in dat wij goed luisteren naar onze opdrachtgevers, goed luisteren naar de beursorganisatoren, wat willen zij nou precies en kunnen we onze locatie daarop aanpassen, dan wel op een bepaalde manier facilitair inrichten, zodat wij onze dienstverlening, die we heel graag heel erg goed willen hebben, kunnen geven eigenlijk. We hebben heel veel verschillende beurzen. Ik kan je vertellen dat wij meer dan 200 beurzen hebben per jaar op congressen. Hoe plan je dat nou direct naar elkaar en zonder dat de beursorganisator die de dag erna komt er last van heeft? Dus je moet je zo voorstellen, duik vaker is er, dat wordt s'avonds afgebroken, dan wel de volgende dag nog een moment. Maar wij gaan direct daarna weer het volgende beurs opbouwen en inrichten. Dus wat we afgelopen zomer gedaan hebben, tussenwand eruit. We hebben wel een flexibele wand ingehouden. Dat betekent dat je hem wel kan scheiden, maar voor duikvaker is het absoluut niet nodig, want duikvaker groeit en dat groeit. En dat betekent eigenlijk dat je nu, ja, vroeger spraken we wel eens dat we een hoofdhal hadden, maar is er niet, naar mijn idee. We hebben nu gewoon één grote mooie locatie waar je eigenlijk geen verschil meer hebt tussen in welke hal je staat. Logistiek goed, bereikbaarheid goed voor zowel je bezoekers als je deelnemers. Extra inbrengdeuren, later los deuren ingebracht, dus je kunt eigenlijk op elk punt, op elk moment heel makkelijk exploiten toegankelijk maken. Dat hebben we afgelopen zomer gedaan. Geen vakantie gehad, Patrick. Hebben we er graag voor over gehad.